dat is even denken, een week of 3. Dat is allemaal begin maart. Allemaal in de lente. Wat blieft? Allemaal in de lente. Is het dan al lente, denk je? Ja, dat weet ik wel zeker. Ja? Want die begint officieel toch pas? 21. Ja, Kijk. Ja, maar dan is hij jurkzwart. ook wel. Wat zie je dan jurk? Ik ben nooit in de lente, Jurk. Nee? Net ervoor. Net of voor. Ja, ik ben echt winterkiet. Dus je ziet nou zo ongeveer een jurk. Ja, Oké. ja. Ja, fieciat. Dankjewel. Ja. Niet hard knippen. Want? Ik kan niks aan zijn hand hebben. Ik kan Nee? niks van mijn hand hebben. Wie kunt dat? Ja, die zijn versleten. Veel te hard gewerkt, hè, joh. Oeh. Ja. Hard werken is goed, maar te hard werken. Ja. Ja, maar de wetten van tevoren niet dat dat te hard werken is. Op een gegeven moment dan komt hij in een stadium dat we hand niet meer mee doen. En wanneer wordt het in elk geval? Dat is al 8, 9 jaar geleden. En ik ben vorig jaar geopereerd eraan. Ik heb 9 gewrichten gekregen. En dat heeft mij heel goed verlegd. Ik heb hier net als hier 9 knieën doen. En 9 heupen. Hebben ze ook wat kleine gewrichtjes voor in de hand. Dat huurt ze niet zo druk. Nee, Nee, je maar moet dat ook kopen, dat kun je niet huren. Maar wie giet dat dan? Want hebben ze die dan met een 3D-techniek precies zo gemaakt als die van nu worden? Die hebben ze in verschillende maten. En dan gaan ze opereren en dan zagen ze hier een stuk uit. Het is net eigen huis en tuin, zet de chirurg ook. Ik heb veel eigen huis en tuin gekeken. Klinkt ook dat muziekje dan op de operatiekamer? Nee, Dat zo dat, gewoon wie- Radio 2 was er. Omdat ze ROZ Omroep Zuid niet erop kost. Oh. Dus die veld erop en doen ze dat. Maar het belangrijkste is, alle gekheid om een stokje, dat GO weer beter kan redden. No. Mijn hand zit nou goed. Alleen hebben ze bij de laatste operatie hebben ze een klein foutje gemaakt met de verdoving. En daar doen ze een blok zetten, noemen ze dat. Doen ze hier onder de oksel. Ja, Doen ze met echo de zenuw opzoeken. ja. En daar spuiten ze vloeistof in hen. En bij mij hebben ze zenuw geraakt. En nu zit ik hier met een half dode aan. Ja. Maar goed, ik heb geen pijn meer, dus Oké, het, Normaal geen kwaad. ja. ja. Wij huur BW, hey. Hij huurt bij mij. Oh, Oh. ja, nee, Ik omdat hoefde je niet. omdat je er zoiets vanaf kunt staan. Ja, normaal is dat ze veel korter erbij. Ja? Ja. Oké. Is dat zo? En wat ziet G van elkaar? Ja, dat kunt je wel zien, of niet? Vader en zoon? Ja, Dank je, Ja, nee, maar gemeenschap. nee, als ze mij een vuurzetje geeft, dan kop ik hem ook in. Hè. Ja, natuurlijk. Ja. Nee, je ziet broers. Ja. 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 Hij was het laatste zutje. Ja? Ja. Dus ja. Daar hebben ze hem toch misschien ook wel, gaan ze aan het einde van de rit zwakke handjes gegeven. Ja, niet helemaal afgewerkt. Hey, maar wat heb je, ik neem aan dat je geen professioneel jeu de boeler ziet geweest. Nee, Wat nee, heb nee, je nee. gedaan met die hand? Ik heb in het groen gewerkt. Ik heb al in de graszoden gezeten. Graszoden en berekeningen aangelegd in tuinen. En goed dit voor mijn eigen ook. En dan is het al doorgaan. Ja. En ook in een periode waarin arbo-wetgeving en zo nog niet zo'n grote rol speelde. Ja, dat ze maar echt alles met de hand moest doen. dan moet je alles met de hand doen. Maar ja, als je voor je eigen werkt en niet voor een baas. Als je bij een baas werkt, dan zei je ja, die microfoon is misschien wel te zwaar. Ja. Maar als je voor je eigen werkt, dan vat er nog een microfoon bij. Ja. Ja. Ja, staat de zon. Dat kunnen we best een keer proberen. Om gewoon 2 van die dingen. Hè? Dan kan ze, ja, dan helpt ze er een heen en de andere kan dan deze kant. Een goed geluid. Ja, ik heb geen Dus idee. maar jullie zitten al ergens door getriggerd, door de haasjes of zo. Hè? Nou, in dit geval was het heel simpel. We reden heel langs. En je stond hier met z'n drieën zo mooi langs elkaar. En er stond te zwaaien. En ja, vriendelijke mensen die... Ja, we waren eigenlijk op de optocht aan het wachten, want ik heb het maandag overweg. Ja, maar daar heb je wel de beste plaatsen, hè? Ja, Altijd. zeker. Ja. Ja, Ik heb ook heel veel familie hier.
Ja? Je kunt niet alleen voor de beste plaatsen, maar je kunt ook voor wat achter de deur zetten. Als dat een krat bier, dan dat is altijd heel gezellig hier. Ja, Dus daar staat er nou ook. ja als je wilt. Nou, het gaat op vrijdagmiddag 3 uur aan. Ja. Dus, Oh. nee, maar jij houdt wel van een stukje gezelligheid. Ja, ik wel, ja. Maar kun je echt een optocht? Hier kun je ja? een optocht, Oké, nee. waar komt hij dan vanaf? Je kunt vandoor af en je gaat hier, steekt die rechtdoor naar ja, de andere kant van Venrooy eigenlijk. Maar is hij dan aan zijn begin of als op zijn eind? Ja, Als dus hij heel dit, langs kunt. halverwege. Oké. Oh, ja. Al dus dan, dus familieleden en kennissen die weten dat. Ja, Dat er bij jou achter de deur een krijtje kaal stiert. ja. En hij stiert ze natuurlijk perfect, hè? Ja, hier, Het is als het hard waait, Ja, kan ze een beetje uit de wind gaan staan. Ja. Als het regent, stiert ze terug. En de zon staat in de winter altijd op. Dus met een beetje geluk stiert ze ook nog in het zonnetje. Ja, heerlijk man. Is dat ook nog van jou? Nee, dat is van de buurvrouw. Oh nee, anders had je 2 keer zoveel mensen uit kunnen nu hier. Ja, maar hier is heel veel plaats. Oké. En er is ook heel veel familie die zelf een bak bier metbrengen dan. Ja. Dus het is, Alleen maar leuk. ja. Helemaal gezelligheid. Ja, En wat blokjes skiers, wat box, Ja, worstkaas neutjes. scenario. Ja, ja. Een worstkaas. Scenario. Dat kent hij nog niet, hoor. Het inderdaad, jawel. Ik moest echt een microseconde even nadenken en toen dacht ik van, Ja, ja. dan moet ik ook doen met hem. Dan moet ik, Ja? ja. Ja, dat En niet te veel zeggen, want hij weet overal wat op. Oké. Dus dat wordt vroeger toen ook al de bedehandst, hè? Ja, Ja? iets buurtprater geweest, maar dit Echt hoor. hij had, Oh, beperkte Jawel. schaal. hij had het Ik heb nog heel lang in gehoord. Broekse Vaars gewoond en dat doen we altijd wel met. Ik heb ook wel eens aan de voorrondes van de Limburgse met gedaan. Hier een keer Zuid-Nederlandse. Ik doe het keer. Beetje flauwekul vertellen. Nog steeds of is dat geweest? Dat is eigenlijk geweest. Oké. Ja. Dus Nooit de droom gehad om een keer in de finale te staan? Jawel, dat heb ik wel gehad, dat geloof ik zeker. Dat geloof ik zeker. ja, wie droomt er niet in zijn leven? hoor. Ja. Ik heb wel meer dromen gehad. Die belangrijker zien dat staat. Neem er eens hier, hè? Nee, dat gaan we niet doen. Oh. Dat was een veelzetje. Ja, jammer. Ja. Jammer. Hey, en met hoeveel wordt je toes vroeger? 7. Met 7. En waar zoet je dan in de... Zoet je vooraan of in Ja, de midden ik ergens? sta er voor aan in. Ja, Wordt je de oudste toes? de oudste zoon. De oudste zoon. We hebben nog een zuster die iets ouder, ja. Oké. Ja, Maar ze zien er nog allemaal? nog wel. Nog wel. Oeh, dat klinkt Nee, alsof dat er... is ook een lid in de hospice hier in Venray nou op het moment. Dus, Ook een broer of een... broer, Ja. broer, ja. Ja, Kan heel gauw gaan. Soms is het leven kloot, hè? ja. Kijk, we gaan allemaal een keer Met de hijvers. benen omhoog, ja. Ja, naar boven of, Ja. of met de neus naar onder. Maar Ja, de manier waarop is soms... moeilijk, ja. Wie, Ja. wie gaat je ermee om? Ziet je er veel? Nou, we zijn er gisteren nog geweest, dus ja. Het is... We komen allemaal heel veel bij elkaar. Klaar, dat is... Ja, maar dat is iets wat onbetaalbaar is, hè? ja. Dat heb je goed gezegd. Als Ja. je toes met 7 ziet en iedereen kan goed met elkaar en kan veel bij elkaar, Ja. Ja. dan kan ze ook wat voor elkaar betekenen. Ja, het familiediner doe je altijd zelf betalen. Daar hebben we anders niemand voor nodig. Hè? Dus meneer Bert van de Nee. Evangelische Omroep, de hoofdmiljoenen aan te bellen. Nee, dat is helemaal niet nodig. Oh. En we, Het zou misschien wel leuk zijn, een keer in een limousine rijden. ja? Ja, ik weet het niet. Nee, maar dat familiediner, dat zal wel een paar keer per jaar zijn dan. Ja, zeker. Met kerstmis, kunnen we alles bij je in? Nee, dat niet. Gewoon met de verjaardagen en, Ja. en gewoon zo. Ja, veel onder elkaar ook. Ja. Even naar Venrooy waar hun moet even wachten. Dan komen ze hier even. Even een tas koffie drinken. Ja.
Want wie duk je het neer zo van de bis in de buurt en de dings van... Ik zou je even aankunnen gewoon... ah, Nee, en dan kun je het er niet van. Zo gaat dat bij ons niet. nee. Nee, dat is gewoon zo. Ja, dat moet je... Maar volgens mij koestert je dat ook. Ziet je er ook trots op. Tuurlijk. Dat en band zo goed... Want woont alles nog een beetje bij elkaar in de buurt ook? Ja, nee. Ik heb een zuster die is in Duitsland terechtgekomen. We maken allemaal fouten. Ja, dat zal ik wel zeggen. Dat je dat gezegd. Ja, heel begoes met dit. Met het worst-kaart-scenario, hè. Ja. Maar door omstandigheden, ja, nou goed. Nou ja, ze is daar getrouwd. Er zit er een mens. Man, Dus, ja, natuurlijk. 2 kinderen. Dus ja. En de zwager die praat eigenlijk al voor het goed zat Nederlands. Plat. Want we hebben altijd gezegd, Duits gaan we niet praten tegen jou, weet je wel. Hè. Want veel grappen werken dan aan woestkees scenario. Dat is lang niet zo grappig. Also, Nee. nee, dat werkt niet.